Ik lig lekker daar hier in het hoorn. Bij het matinee in Ries jongen ze mooi aan het begin van de middag ek volop mei. Het nummer staat op 1 in 2 Nederlandstalige hitlisten. Dat het op 1 zit, heb ik nog nooit gehoord. En ik denk dat er net zo volop binnen die 2 nummer 1 hits tegelijk hebben in de Nederlandstalige lijsten. Dat is super. Fransie-Duits, Gerard Joling stond op 1, 2 en 3, of 2 en 3 en 4 geloof ik. Dus ja, dat is fantastisch. Wapenen mij alleen nog een gitaar strunt de in Dokkum Benne Broersma alleen al in juli en augustus meer dan 60 feesten na. En overal krijgt er het publiek op de haan. En ja, ik moet er goed aan leeuwen. Hoi Harm, hey Harm. Ik ben boer Harm en ik kom uit Twente en ik hou van disco. Vlien hier won Jelle B. al de titel Partyartiest 2012. En nu scoort er dus een van de simmerhits van 2013. De vakantie moet daarom nog even wachten. Ja, mijn vakantie is in november. Dus ja, de simmer is gewoon zo vol dat het wij in de Friesland alle merkers met scootjesielen, maar ja, met keertsen, neem het maar op. En het is gewoon super druk en ik heb er al tien waarom voor kozen om in de simmer altijd lekker te spelen. De clip van Mooi is filmen op meer dan 40 locaties in Friesland. Het veske is skreuntroogmakkemer Arie Kupers, maar wat is nou het geheim van het succes? Het nummer gaat eigenlijk over een soort vlucht uit de hedendaagse drukke maatschappij. We hebben al jij mij onze telefoon. Ja, daar krijg je soms stress van. En dan is het heerlijk om je telefoon aan de kant te gooien. En de blazers, ja, die zit dan in de studio. Wist aan het opnemen. Er mist nog iets. We maken iets. Mondharmonica, dingetje, weet wat. Op een gegeven moment komt er echt een trombone, wist je. Nou, super. En de belster erin, inspelen toch de trombonist van het Metropoolorkest. Ja, en dat is gewoon super. En het werkt hartstikke mooi. Mooi is het leven toch? Mooi. Applausje!